Ik loop hier weer over die schone kade, bij een van de gezelligste cafés van hier, Café de Pauw. Welkom bij de Zoete Inval. De Zoete Inval, dan moet jij wel weten wat dat betekent, of niet? De Zoete Inval, de zoete inval. Ja, dat is bijna Hollands, hè? Ja. Bijna Hollands. Maar ik heb begrepen, want Robert Rondé, u woont in Roermond. Dat klopt, in Aserij. In Aserij, al lang of dat? Ja, al bijna 4 jaar. Toch al, ja. Ja. En het bevalt me uitstekend. Ja. Ik kan me bijna niet voorstellen dat jij een leven zonder circus zou kunnen. Het was in het begin nog heel erg moeilijk. Ik heb natuurlijk toch 38 jaar in het circus gezeten. En op een gegeven moment komt er een moment dat je zegt tot hier en niet verder. Ik was natuurlijk ook directeur van Circus Herman Rens. Ik heb jarenlang ook de kar getrokken en het boegbeeld geweest. Op een gegeven moment kom je dan door met elkaar niet meer met de rest van de familie door de deur heen en dan op een gegeven moment moet je dan keuzes gaan maken. En toen heb ik toch wel met pijn in mijn hart afscheid moeten nemen van Circus Herman Rens. Ja. En niet om mijn eigen medaille op te steken, maar eigenlijk sinds dat ik weg ben is het circus ook wel bergafwaarts gegaan eigenlijk. Ja, sterker nog, want het is nou helemaal mis met het circus. We hebben de beelden allemaal gezien op tv, hè? Dus, dan krijg je toch wel een brok in je keel. Dat is ook een beetje toch mijn kindje ook. En dan merk je gewoon dat er echt een kapitein op het schip ontbreekt. En er zijn natuurlijk in die tijd dat ik weg ben gegaan, zijn natuurlijk een heleboel veranderingen geweest. De dieselaccijns, de rode diesel ging eruit, de belastingen gingen omhoog, precario-rechten bij de gemeentes. Dus die kosten zijn natuurlijk ook de afgelopen jaren ontzettend gestegen. Maar ik vind het heel jammer dat er nu wordt gezegd dat circus is niet meer van deze tijd, want dat is natuurlijk helemaal niet waar. Het circus draait best goed. Natuurlijk hebben we ook een verschuiving op de markt gekregen. Dat was ook een van de redenen dat ik weg ben gegaan, want ze wouden gewoon niet meer luisteren. Je hebt overal tegenwoordig goede kerstcircussen en die draaien ook heel goed. De mensen gaan er in grote getalen naartoe. Goede programma's, goede producten, dat is echt een familiegevoel. En in het voorjaar is iedereen naar het circus geweest, dus in het voorjaar heeft er eigenlijk niemand geen interesse meer om te komen. Dus dan moet je daar ook een marktverschuiving gaan doen, je moet je erop aanpassen. Daarbij is natuurlijk ook het probleem gekomen van de dieren, dat wilde dieren. De olifanten en de leeuwen mogen niet meer optreden. Maar dat betekent dat er ook nog hele andere leuke dierennummers zijn. Ik heb bijvoorbeeld dit jaar een programma met een prachtig papegaaiennummer. Er zijn nog mooie paardendressuren, er zijn nog andere dieren die wel ook heel leuk. Natuurlijk missen wij, ik mis ook de olifanten en de roofdieren. Maar het geeft toch een bepaalde extra sfeer in een circus. Maar daarom hebben wij ook vorig jaar, toen ik mijn productie begon met het Limburgs Kerstcircus, heb ik ook weer de oude piste met Zandvoort teruggehaald. Want de Limburger houdt toch wel een beetje van nostalgie, van sfeer en beleving. En dat hebben we weer teruggebracht. En dit jaar ga ik de tweede productie doen. Het is ook, het circus was vroeger echt een rondtrekkend gebeuren. Hè? Je trok van stad naar stad. En overal waar die tent dan opgebouwd werd, daar ontstond al rumoer in die stad van het circus. Het circus komt. Nou, dat gevoel is wel anders, denk ik. Ja, dat is natuurlijk heel anders geworden. Kijk, het circus is ook met zijn tijd meegegaan. En het komt in de nacht en het vertrekt in de nacht. De volgende dag zie je alleen nog de zaadselplek en dan weet je dat het circus is geweest. Maar de beleving is natuurlijk heel anders. Vroeger liep het hele dorp uit als er een donkere man in het gezelschap was. Destijds Donald Jones was de eerste, de donkere danser in Nederland. Daarna zijn de Surinamers erbij gekomen, dus het was een hele andere beleving. Vroeger, als er een bijzonder dier naar het dorp kwam, dan liep het hele dorp uit. Tegenwoordig, door de media, door ook zelf naar Afrika gaan, komen de mensen, het gaat nu echt puur om het amusement en de sfeer en beleving. Ja, en dat is denk ik ook wel nog steeds de kracht van het circus. Dat is nog steeds de kracht van het circus. Toch die tent, de geuren, het lijf erbij zijn, het zweten zien van de artiesten. En met elkaar in die cirkel rond die piste zitten en dat met elkaar beleven, dat is gewoon uniek. Heb jij nog gesproken met de mensen van Herman Rens nu dat zo eenmaal zover is? Het ik heb met mijn ex-zwager helaas is er geen contact. Maar wel dus met verschillende mensen bij het circus die me ook wel op de hoogte houden. En dan is het gewoon heel treurig, want iedereen heeft zich altijd 100%, ook 1000% ingezet. En nu staan ze eigenlijk op het punt van jongens, gaan we nog door of gaan we niet door? De spullen zijn in beslag genomen door de Belastingdienst en natuurlijk iedereen moet belasting betalen.
En ja, op bepaalde momenten, ja. Maar het circus krijgt geen subsidie, alles moet betaald. Het circus is net een onderneming als iedere andere onderneming. Het moet allemaal binnenkomen via die kassa. Ja. En het publiek kan daar wel allemaal komen. Het publiek komt ook nog steeds graag naar het circus. We hebben een prachtig mooi programma ook. Maar de kosten zijn te hoog eromheen. Dus zelfs met een winkelier hier in Roermond. De huur is zo verschrikkelijk hoog dat hij het eigenlijk niet meer op kan brengen. En dan moet hij zijn winkel gaan sluiten. Hoe treurig het ook is. Maar dat verarmt de binnenstad. En ik denk ook als het circus, het laatste grote Nederlandse circus verdwijnt, is dat een verarming van onze cultuur. Ja. Want circus is cultureel erfgoed en dat moet gewoon behouden blijven. Is dat ook veranderd met de circusartiesten zelf? Want ik heb soms wel eens het idee, vroeger was je één circus, er was eigenlijk één familie, er was één groep mensen en die trokken alleen met dat circus rond. Is het ook op een gegeven moment veranderd dat circusartiesten bijvoorbeeld zich uitlenen? Ja, maar dat is al jarenlang zo. Dat is altijd dat is ook veranderd. Hè? Op het moment dat ze van het begin tot het einde van het seizoen is het één grote familie. Natuurlijk de saamhorigheid is natuurlijk ook wel iets anders. Vroeger aten ze allemaal in de centrale keuken. Ze hadden meer tegenwoordig na de voorstelling dan gaan ze in een caravan in, dan gaan ze aan een computer zitten, Facebook en noem maar op allemaal. Dus dat samen zijn, dat proberen we altijd wel erin te houden. Dat doen wij ook bij het bedrijf dat ik nu werk, gewoon een bepaalde avonden bij elkaar komen, een gezellige avond met te vieren. Het gebeurt bij het circus ook, of een barbecue met elkaar houden. Maar echt de saamhorigheid is er wel, maar is ook wel veranderd. Want bij het circus ook hebben de mensen allemaal verschillende functies. De juffrouw aan de trapeze die verkoopt ook in de pauze een suikerspin. En je bouwt met elkaar ook dat circus op. Dus dat is het wel, het samenspel met elkaar en het samenwerken, dat is wel altijd wel een van de sterke punten ook bij een circus. Dus het zijn niet de artiesten die je alleen ziet tijdens een act en dan weer verdwijnen zijn. Nee, maar omdat je ook ieder jaar een nieuw programma presenteert, ja, dan ben je ook verplicht om na het einde van het seizoen afscheid te nemen van die artiest. Want je moet volgend jaar een nieuw programma doen. En die artiest heeft een act waar die volgend jaar weer bij een ander circus werkt. Ja, precies. Ja. Je hebt wel een vaste kern natuurlijk. Vorig jaar het Limburgs Kerstcircus in Sitter. Ik ben er zelf ook mogen zijn. Het was één groot feest. Maar wat misschien ook wel voor de mensen in Roermond nog leuker is, het circus komt weer naar Roermond. Ja, dat is heel lang. We hebben natuurlijk een prachtige circus in de Oranjerie iedere kerst. Maar een echt reizend circus is er al heel lang niet meer geweest. Ja, in de samenwerking met TV11 komen we met de herfstvakantie naar Roermond. Ja. En we hebben fantastische medewerking gekregen van het project Het Parkje, waar er straks een nieuwe woonwijk komt. Ja, en de buurt van de wijk De Kemp, hè, is dat? Precies, ja, dat is bij het hoek Wieroossingel en Heinsbergerweg, geloof ik. Hè? Klopt. Daar is nu nog een braakliggend terrein en dan gaan ze, en als het circus verdwenen is, dan gaan ze daar beginnen aan het nieuwbouwproject. Nou, en meneer Oelers die heeft het terrein beschikbaar gesteld om daar toch eigenlijk een leuk evenement voor de jeugd en de inwoners van Roermond. Het wordt het evenement van de herfstvakantie voor de kinderen. Ja. Het wordt niet alleen een heel leuk circusprogramma, maar er wordt ook medewerking verleend van voor de kinderen bekende televisie Biba Boerderij. Ja. Dat een hele leuke programma onderdelen met clowns, acrobaten, jongleurs. Maar als extra toevoeging hebben we bekend van de televisie, de Biba Boerderij, die een beetje als rode draad door het programma loopt. Met liedjes, kinderen kunnen meedoen en heel erg leuk. En wat voor TV11 heel leuk is, de zaterdagavond dan komen wij filmen. Hè? Ja, en ik mag presenteren, dus dat wordt helemaal een feest. Ja, ja. Ik kan het wel niet op zijn Limburgs doen, maar dat hoort het misschien ook niet bij het circus. Nee, dat hoort ook niet bij het circus. Nee. Maar het wordt een hele programma met onder andere Danny Christian, Patrick komt, Roy Selders komt. Allemaal bekende artiesten. Ja. Zelfs, ik heb gehoord vanavond ook een Roermond showballet. Ja, dus zeker jongen, ik verheug me er helemaal op. En, Dus eigenlijk in de week dat er heel treurig nieuws was uit Circusland, brengen wij toch een positieve noot van het circus is er nog en komt naar Roermond. Het circus leeft volop en we gaan een heel leuk programma brengen en het circus is lang niet dood. En zolang de kinderen zijn, zal ook het circus blijven bestaan. Oké, dankjewel. Succes. Dankjewel. De zeuten in rol, wij zijn binnenkomen vallen. Immers uit Lin, ik dacht van de vastelovensvereniging De Kwekkerte. Ja, ik moet zeggen de carnavalsvereniging De Kwekkerte. We hebben wel een vastelovensvereniging in Lin, maar dat is dan toch een andere vereniging. Ik ben inderdaad van de carnavalsvereniging De Kwekkerte. Ik ben Thierry Kloet, ik ben Vors in Lin. En ik zou het willen vertellen over Stelligens Veel, wat we 17 oktober gaan organiseren.
Steldigensweer, daar heb ik nog heel lang niks van gehoord. Ik weet wat het is, maar leg eens even uit, wat is dat eigenlijk, Steldigensweer? Ja, Steldigensweer, eigenlijk de naam zet het al, Steldigensweer, dat is hoe mensen zich letterlijk op de bühne kunnen voorstellen. Nou, misschien moet ik heel even terug gewoon, hoe komt dat eigenlijk vandaan eigenlijk? Hè? Want Steldigensweer, wij organiseren dat onder auspiciën van de BCL, van de Bond van Carnavalsverenigingen in Limburg. En die hebben gezegd van nou, het is altijd goed om door gans Limburg her elk jaar een carnavalsvereniging tot die Steldigensweer mogen organiseren. En dat doen we natuurlijk heel graag. En Steldigensweer, wat ik al net zei, het is letterlijk dat zullen we zeggen, dat kunnen ouderen zijn, dat kunnen jongeren zijn, dat kunnen dansgroepen zijn, dat zijn buitenredenen zijn, die wat klein, lokaal wel bekendheid genieten, maar eigenlijk niet het grote publiek. En dat is eigenlijk de basis van Steldigensweer. Ja, ik ben er vroeger zelf eens geweest, ooit in Zuster met Big Benny. Dus door is Big Benny eigenlijk doorgebroken, mag ik het zo zeggen. Klopt. Ja. Ik vind dat een heel goede zaak, dat op dat moment artiesten eigenlijk van her en der aan die vuurwerk gesteld. Dus dat is een avond vol met spektakel. Ik weet niet of er nu nog altijd zo is. Ja, het is inderdaad nog altijd. Wij hebben het zelf 10 jaar geleden al een keer mogen organiseren. We waren toen trots nog groots op. Toen was we stonden maar 4 keer 11 op dat moment. En dit jaar is het 10 jaar later. Het is niet helemaal 6 keer 11, maar het is wel een opmaat nog vorig jaar dat de carnavalsvereniging van de Kwekte in Linde als 6 keer 11 jubileum een jaar hebben. En ja, weet je wat het zo mooi maakt, is dat ze het heel laagdrempelig is, dat mensen zich inderdaad hun ding kunnen doen. Hè. Hetgene wat ze op de bühne willen doen, nogmaals gezegd van het dansen wat ze doen, de zang wat ze doen, de buurt wat ze doen. En inderdaad, ja, uiteindelijk is het nu voor de mensen die wat komen kijken, dat is kunnen particulieren zijn, hoe Linde, maar ook natuurlijk hier uit de omgeving. Maar dan wil ik komen kijken, wanneer is dat dan? Ja, dat is 17 oktober is dat in het Zaligcentrum De Harmonie in Linde. Grote Straat 9 en dat begint op 11 op 7 is dat. Dus eigenlijk dezelfde zaal waar ook altijd de cover LVK wordt gegooid. Dus in die zin is het denk ik voor het merendeel wel bekend van de mensen. En er zijn al een aantal aanmeldingen? Of, ja, we zitten al op dit moment een 15, 16 aanmeldingen. Nou, als nog iemand zegt van nou, ik zou toch nog gerne een keer willen optreden, nou dan kan dat nog, maar wees er wel heel snel bij. Want uiteindelijk, we maken een programmabeugje, we willen de mensen ook letterlijk goed willen voorstellen. En uiteindelijk hopen we ook dat als we eens kijken naar het publiek, dat niet alleen de particulieren komen kijken, maar ook dat bijvoorbeeld carnavalsverenigingen komen kijken. Want ja, waar krijg je op dit moment nog goedkoop zeg maar, goed entertainment? Ja, daarvoor is Steldigensweer. Dus het is ook een moment om dit soort artiesten te boeken. Dus als carnavalsvereniging of vastelavondvereniging 6. Nou, ik heb mijn zitting nog niet helemaal gevuld, of ik heb de bondje over nog niet helemaal gevuld. Ja, is dit wel een ideaal moment om de mensen te bekijken. Ja, dan kun je voor klein geld kun je dan eigenlijk een grote artiestmachine binnenhalen. Dat is wel het waard. Ja, in elk geval een artiest waar het zeker in de toekomst groot kunnen worden. Dat is er van Big Benny, Fernaus is er begonnen, Patrick Roger, ik zag hem net hier in de zaal, is er ook begonnen. Dus ze zijn toch echt wel in de kweekfever voor nieuw talent, zal ik maar zeggen. Absoluut. Dus we kunnen maar één ding zeggen tegen alle vastelavonds en carnavalsverenigingen. Kom de 17e was het, 17 oktober naar Linde, de Harmoniezaal. En dan weet ik zeker dat ze zich toch kunnen amuseren. En verder kunnen we gaan melden bij u op de website of zo, of wie gaat het verder? Ja, inderdaad, 17 oktober, zaterdag 17 oktober vanaf 11 over 7 start het. Overigens niet alleen carnavalsvereniging, maar ik kan me ook voorstellen dat het in een kastelein zit van, misschien is het toch wel leuk om voor niet te veel cent eens te boeken. Is natuurlijk ook een mogelijkheid. Entree is gratis, natuurlijk ook heel belangrijk om te zeggen. En inderdaad, de artiesten die zeggen van, ik wil me nog aanmelden. Nogmaals, de window is heel kort, dus weer zo snel bij je. Die kunnen zich aanmelden inderdaad via onze site. Dat is www.kwekerte.nl of inderdaad naar de BCL-site. Dus daar ook nog een uitnodiging op. Ik kan maar alleen zeggen, ik kom er ook weer heel veel succes en verzekers misschien wel. Zeker weten. Schone vastelavond zou ik zeggen. Schone vastelavond, dankjewel. Patrick, we kennen dich als zanger. Wie is er begonnen? Wie dat begonnen is? Ja. Ik was een heel klein mannetje. Vroeger zat mijn ouders op de kermis. Dat waren reizigers. Die hadden een van een kermisattractie. En er is altijd veel muziek bij. En dan ga je wel eens met liedjes met zingen wat ze leuk vindt. Zo is het eigenlijk een klein beetje begonnen. Dus ze is leuk met zingen en op een gegeven moment wil ze toch een beetje karaoke gaan doen. Ja, en zo struimt ze toch langzaam in en dat is eigenlijk blijven hangen met zingen. Dus, Die eerste nummer, wat was dat? een mooie leven. En
Dat ging over het leven neem gaan, maar vertel eens een beetje. Ja, Mooi zijn leven, daar hebben we toen ook een single van gemaakt. Het is een cover. Dat heb ik bij Evert Schmitz toen opgenomen, dat is heel lang geleden. Ik ben zelf het jaartal kwijt. Ergens in 1900 nog het. Ik heb hem wel nog overigens. Oké. Ja, daar had ik nog een snurkje, dus nu niet meer. Dat is nu uit de tijd eigenlijk. En, ja, een heel leuk uptempo liedje is dat. Wat voor nummer, want daar heb je natuurlijk verschillende. Wat is voor die gevoel echt die doorbraaknummer geweest? Dat ze zegt van nou, toen ben ik wel echt een stuk bekender geworden. Ik denk wie ik de zomer heb gewonnen, Draaien met de Heupen. Heel zo'n liedje. Afgelopen zomer 1000 rode rozen, dat heb ook heel goed gedaan. Mooi, ja. Dat is ook een heel mooi liedje. Ja, god, dat is eigenlijk het schoonste liedje. Het zijn allemaal leuke liedjes. Dus je kunt het niet kiezen. Nee, ik laat leven de lui kiezen. En ik zing ze gewoon allemaal. Okay. En, ja, dus zelf wel aan de mensen als het aansluit of niet. En ja, ze slont het nu toe best wel allemaal leuk aan. Dus, Zo'n nummer, wie kunt dat tot stand? Bedenkt ze dat zelf? Wordt dat voor dich bedacht? Wie werkt dat? Nou, een liedje laat ik maken door TV11 en Tom Baalder en Olaf Simons. Die stonden garant voor de muziek en voor de tekst. Dus die maken de muziek voor mij en, ja, en de liedjes zal ik maar zeggen. Oké, en vindt ze dat ook altijd even leuk? Of hebben ze wel eens vaker zoiets van, nou ik weet niet helemaal zeker of dat wel mijn keuze is? Nou, Tom werd best wel dicht de goede weg op het duwen van, goed, dat is een goed liedje, ik was wel eens aanslaan. En 9 van de 10 keer had het toch wel gelijk, moet ik zeggen. Ja, anders deze het niet, toch? Nee, natuurlijk niet. Dus, Wat vindt ze nu het leukste aan zanger zijn? Nou, om heel veel mensen plezier te geven met hele mooie muziek. En de kinderen ik ben altijd wel een vinden in een tekst. Het kan van alles zijn. Een vrolijke, het minder vrolijke. En iedereen kan zich vinden in de muziek en dat is dus zo zonde van. Toen hebben ze ook een gezin. Ik heb inderdaad een gezin. 2 kindjes, een vrouw. Ja. Wie ervaren die het artiestenleven van Ja, die vinden het geweldig. En ik heb twee dochters heb ik. En ja, die vinden het geweldig als ze mij op televisie zien. En als ik weer een nieuw liedje heb. Ik laat haar altijd luisteren van, vind je dat een leuk liedje? Nee pap, dat vind ik niks aan. En dan, als ze er niks aan vinden? Ik zeg maar, als ze daar nu eens goed naar luistert en ik zing hem zelf, want dan krijg je namelijk een demo aangeleverd. Ja. En dat is dan niet mijn eigen stem, dus gewoon een voorbeeldstem. En als ik dat nu zelf dan inzing, dan op een gegeven moment vinden ze hem wel leuk, want dan, ja, die zijn mijn stem een beetje gewend. En op een gegeven moment, ja, dan horen ze het liedje zo druk in de auto en dan zingen ze hem gewoon met. Oké. En dan is het toch leuk. En die vrouw? Ja, vindt het ook leuk, ja? Ja, en die zingt ook net zelf met? Nee, dat niet. Net niet. Hey, je hebt niet alleen als beroep zanger, je doet ook nog ander werk, toch? Ja, door de week. We hebben gewoon werkzaam in een grote autofabriek, dus ik moet gewoon werken voor de kost. Ja. Zingen is eigenlijk een soort hobby en ik doe dat niet keer. Zijn er nog nieuwe nummers in aantocht? Ik heb, het is goed dat het vreugd, want ik heb de vorige week toevallig een nieuw nummer ingezongen. Oeh, spannend. Voordat ik een beetje verkijkt werd, dan wordt het toch groot geluk. En ik heb nog een gezamenlijk nummer ingezongen voor het groot circus wat eraan komt, wat TV11 gaat organiseren. Ja, dat kan er al gaan, ja. Dat is ook wel ingezongen, ja. Dus er staat nog wel gedaan te komen, ja. Oké. Hey, en ja, toen verklapt het al een beetje, circus komt eraan. Wie ervaart ze dat? Ja, geweldig toch. Ik zit er helemaal voor, met een beetje glitter en glamour en ja, chic, geweldig. Kent ze misschien iets heel kleins verklappen wat ze in het circus gaat doen? Nou, ja, zal ik dat wel doen? Heel klein beetje, van de mensen toe is nieuwsgierig te maken dat ze ook allemaal naar het circus toe komen. Nou, het circus, dat is dan binnenkort komt het eraan. En daar gaat het spectaculairs gebeuren. Het gaat heel moois. Ik wil er eigenlijk niet te veel over verklappen, want ja, ik wil gewoon dat de mensen komen kijken. En dan zien ze vanzelf dat ik gewoon, ja, uit ervaring eigenlijk een beetje de waarheid spreek van kom gewoon lekker gezellig met de kinderen of met het gezin naar het circus toe. En dat wordt gewoon spectaculair, dat kan ik je garanderen. Nou, je hebt nog 1 vraag aan dich. Steeds de open vuur met meerdere man te zingen. En dan heb je het niet. Ja, nu met het circus is dat dan toevallig, omdat dat bij de show hoort. Maar ja. Zo, als ik bijvoorbeeld kijk naar Roy en Frans, zou ze dat ook wel? Of zeggen ze, nee, ik ben meer... Ja, natuurlijk, dan kijk maar naar de toppers. Die zingen als groep, maar ze zingen ook allemaal los, dus waarom niet? Patrick Roger, artiest, niet gewoon privé, maar artiest. Wie ziet ze daar de toekomst? Als artiest zijn? Ja. Nou, de toekomst ligt altijd open. Hè. Kijk, dan moet je kansen pakken wat ze kunnen schrijven. Dus ja, en als het nu de goede of de slechte weg is, als je niet die short hebt, dan is het altijd mis. Altijd mis. Dan wens ik je heel veel succes ja, met de nieuwe nummers.
En ja, met het circus uiteraard. En ja, dat er nog heel veel mooie, goede liedjes moeten komen. Ja, dankjewel. Dankjewel. Zo, dus het een nieuw gezicht zou ik zeggen. Fons is er vandaag niet. Fons is even weg. Fons is op vakantie. Ik vind het leuk dat ik dat mag aanschuiven. Ik hoop dat ik het net zo goed kan doen als hij dat doet. Ja, ik wilde je eigenlijk vragen, nou is hot nieuws eigenlijk, dat die hele Volkswagen gedoe dan met die motoren. Stel nou, ik heb zo'n ding gekocht en ik heb toch schade. Wie gaat me dat betalen? Ja, dat is toch nog een ellende, hè? Wat daar gebeurd is. Ik bedoel, ik hoor dat de Duitse politie, de Franse politie, de Amerikaanse politie gaat onderzoek doen. In Nederland gaat de RDW onderzoek doen, is ook goed, maar nog geen strafrechtelijk. Dus wat minder RDW? Ja, is wat minder dan justitie. Maar ja, wat kun je nou doen, hè? Nou, in principe zou je die auto kunnen terugbrengen naar de dealer. Je kunt zeggen van nou, je hebt geen goede auto geleverd. Want ik wil graag een auto met een motor die fatsoenlijk werkt. Dat hoor ik nou voor de eerste keer, want ik ben dat helemaal aan het volgen, dat spel. Ze hebben al verschillende voorstellen gedaan vanuit Volkswagen. Hebben ze gezegd, nou, we zetten er wel nieuwe software in. De ene zou dus wat aan de motor gemaakt krijgen, moest hij de helft bij betalen. En van jou als advocaat hoor ik nou voor de allereerste keer dat er iets niet geleverd is wat ik eigenlijk gekocht zou hebben. Ik ben geen advocaat, ik ben een jurist. Ja. Volkswagen wil daar andere software in zetten. Maar de vraag is natuurlijk, wat doet die software? Want ik denk dat die software het vermogen omlaag brengt of mindere prestatie geeft. In dat geval kun je zeggen van nou, ik heb schade geleden. En je kunt ook zeggen van nou, die auto wordt minder waard. Stel ik ben een milieumens, dan zeg ik nou, ik wil een auto hebben die weinig uitstoot heeft. Ik wil een auto hebben die zuinig is. En allemaal die dingetjes is die niet. Dus ik heb iets gekocht, ik heb een kat in de zak gekocht die wat er niet in zit. En ik begrijp ook wel dat Volkswagen zegt van nou, ik wil graag die software updaten, zijn we er klaar mee. Maar daarmee is jouw schade niet helemaal vergoed. Nee. En nu is het ook niet zo dat je dan meteen de hele waarde van de auto terugkrijgt. Want je hebt natuurlijk wel een tijd in een auto gereden en daar moet je ook een vergoeding voor betalen. Dat is logisch. Maar ik denk dat je daar best wel een sterke zaak hebt. Als je het geld terug wil vragen. Er zijn ook advocaten die stichting hebben opgericht en dan kun je via die stichting een claim indienen. Maar ik kan ook persoonlijk een claim indienen, want Volkswagen zal me toch alles moeten vergoeden. Ook mijn advocaat. Nou, de advocaat wordt sowieso in Nederland nooit helemaal betaald. Dat is een puntensysteem en dat levert eigenlijk niet de werkelijke kosten op. Maar je kunt gewoon persoonlijk een claim indienen. En ik zou die indienen bij de dealer zelf. Ja, want daar heb ik een beslot van rekening van. Ik heb hem daar gekocht. Hij heeft die auto verkocht. En hij heeft een auto verkocht die niet goed is. En misschien dat die man daar niks aan kon doen, waarschijnlijk niet. Hij wist er niet van. Maar dan moet hij die claim weer bij Volkswagen leggen. Ja, eigenlijk ja. Dat is de kern van waarheid in. Want dat is weer de eerste keer dat ik dit nou hoor. Je gaat natuurlijk naar de man toe waar je het van hebt gekocht. Kijk, de moeilijkheid met schadevragen is dat het heel moeilijk is om schade te bepalen. Ik bedoel, oké, de auto is minder waard gewoon, maar hoeveel dan? En ja, de uitstoot is meer, maar ja, wat kost dat nou? Ik bedoel, Belastingdienst, het kan zijn dat de Belastingdienst over een jaar zegt, je moet daar meer bijtelling over betalen. Ja, dat zijn allemaal dingen die je tegen gaan komen. En daarom zeg ik op mijn beurt, ik zou die auto niet meer willen. Dat is eigenlijk wat ik wil zeggen. Ik wil hem gewoon terugbrengen. Ik wil die auto hebben wat ik gekocht heb. En geen ander. Ja, en dat is veel makkelijker dan schadevergoeding vragen. Dan zeg je gewoon nee, ik wil die auto niet meer. Ik wil best een vergoeding betalen voor de jaren dat ik daarin gereden heb. Maar die auto, die wil ik niet meer. Auto terugbrengen naar de dealer. Geld terugvragen en bye bye zwaai zwaai. Dankjewel. Dit was de zoete inval. Zit je nu op de bank te kijken en krijg je ook spontaan een inval? Kom dan dinsdagavond om 8 uur naar Café de Pauw. Of geef je op via info@tv11.nl. Ben wij zit hier mijn volgende gast. Tot ziens!